We zijn er ook aan het spelen en ik ga hier een fan. Hoi, hoe is het? Ashley? Ashley, en du kwam naar Bibisjen. Wat gezellig. Lekker poppies? Maar de stem doet De stem, hè? Dankjewel. Mag je maar hierbij? Wat voor fest komt met mijn jongen? Welke vis toe mooi? Van K3. Ja, die ken ik net. Van K3. Of zullen we er van... Goedemorgen, en naar je dag. En naar je vlog. Wij gaan naar het Bouwvakfestival in Damwart. Vlak bij Dokkum. Dus op het einde van Damwart en begin van Dokkum. En daar steen ik als chitsvlog. En ik ga de gitaar mee. En Sier komt nog mee zijn gitaar. En we gaan al je chitsvlogfestjes eraan. Bij mij eventueel op een foto. Ildo en Saak kunnen lekker rondbadje. Dus wij zitten een gezellig beetje van. Mag ik op foto? Dat mag ik, alles mij, alles kind. Dus wij zoen sissen. Wij zoen sissen. Voest. Nee, via het net abonneren en te liken. En Ik neem we nemen je mute bij mij. naar het Bouwvakfestival in Den Bosch. Hoi hoi. Nou jongens, we zijn op het festival. Terrein. En ik kom hier vast te staan. Dus Jelke komt er al met de box en de microfoon. Dus ze wil ze installeren. Het waait aardig, dus ik heel voorspeld, maar met geen tent mee. En als het regent, dan kan we wel even gewoon in die grote tent. Dat jong ik net. Maar ja, wat is er? Een vak is erachter, denk ik. Dit is die vakkers in bus. Maar waarom die vakkers in? Eerst even Heid helpen. Ja, eerst Heid helpen. Je waren bij vakken. Nou ja, we maken er een hele leuke, gezellige middag van mij zo. Bouwvakfestival, dan wat. Ik ga de auto even parkeerd. Kunnen we horen van in plak. We halen ze zo goed als kleer. Jelke zit de microfoon aan ons sluiten. En nou ja, aan om 12 uur komen de meesten op in. Dus krijg wat. Nou, maar je me zeggen, shit, hoe mooi het hier is. Je zit de kust en de keur. Je kiest muntenverkeerpje, wc's, chiller. Daar is het podium. En je kiest de entreehok. Dat ziet er super mooi uit. Bar area, food area. En ik zit naar de activiteiten area, want daar zit mijn stand. Wat een scotjes. Wie steer je goed? Les me net wel last, denk ik. Zo, dit is even nog. En je kan haast nog mooi lezen hier, denk ik, in de wigwams. Je kan lekker chillen en lezen. Dat is leuk, toch? Ja. Nou, en ik sta hier. Dus een mooi hoekje. Krijg wat. Master Chef, zaken is hier al heel goed bezig. Best aan het roeien, zaken. Doet het zwieren of valt het daar? Wat is het? Oh, dat kan weer. Kilo. Hoppa. Denk erom, komt een sky van zaken. Denk erop. Welke size? Dit is 6 kilo. Dit is je. Klasse hoor. Oh, even. Goed zo. Oh, wees toch sterk. Is het zwier? Ja? Mag ik van haar ook van? Natuurlijk. Zo zijn we de gymnastiekje en hij. Is toch even shit. Mami. Denk er maar om, die is wel heel zwier denk ik. Zullen we zien hoe goed die vrouw leren kennen? Ja, dat kan ik wel even. Oh, wow. Doe ik even zaken? We zijn er ook aan het spelen en ik ga hier een fan. Hoi, hoe is het? Ashley? Ashley, en du kwam naar Bibisjen. Wat gezellig, en hoe is het ook? Oh, wat leuk. Zijn we weer op een foto? Kom maar, Bibisjen. Doen we de gitaar direct weer op? En dat we toen komen heen. Ja? Ja. Nou, dankjewel. Doei doei. Hoi. Ja, dat klopt. Wees al niks erbij dan. Als een zaken Spiekerbroek hing hier. Hoi. En de brandweer is hier, hé? Met de brandweerauto's? Dat is shit. Als je een knippen, een lasknippen, maar een hele grote skeren dat. Dat is een grote skeren. Wow. Helemaal lasknip. Cool, dwarstrollers hebben. Mag ik even knippen? Ik zal even knippen. Jij is hier dan, hè? Ah.
heel wat van. Wat er eerst in? Weet je hier, maar van de hele keer. Waar je wind van de weg zit. En weer kapot maken. Die kapot gaat. Daar gaat. Hoppa. Dankjewel. Ja, jou. Nou, dan moet je weer achter de stuur zitten. Hé. Zusje, mijn mem. Kom maar hoor. Ik kom bij die. Gisteren ik die komen. Nou, eens even zien. Ja. Dat is toch stuur, hè? Nee, ik even heen. Ik even heen. Ja, chef. Dat masker. Grote helm hebben we hier. Hier zitten we heen. Geen machine, maar ik probeer meest. Al je meest. We zijn brandweervrouwen, hé. We zijn brandweervrouwen. Dat is cool. Pup, pup. Wat vind je de shit? Ik kan het zien. Nee, je komt een beetje stief, hè? Ja. Zijn we via de shit? Wat er nog meer is? Of is dit wel mooi? Alsjeblieft. Faddy. Mariette, ik in. Dat doe ik maar in. Ik is mooi in een lijstje van Mariette. Ja, leuk. Ja. Lukt dat? Dat vind ik wel mooi. Een beetje leuk. Is die op opkomen? Shit. Ja, maar hoor. Alsjeblieft. Jawel. Zij is toe dan. Ik denk wel eens je Oh, door een keer. Maar we hadden een vestjes, jongen. Je trekt een vest. Nee, hoeft net. Hoeft net. Nee. Je favoriet vestje? Is het leuk, Vies? Nee? Nee? Nou, dan was je ramen rijden. Nou, bedankt voor de kaart. Met mijn vestje verdiend? Verlegen is. Ja, nou is het niet in echt. Dat klopt net. Dat klopt, nou is hier niet in het echt. Wat voor vestje met mijn jongen? Welke vis toe mooi? Van K3. Ja, die klinkt net. Van K3. A few moments later. Ik ga 2, dan haast 2. Dat is heel en al oké. Is het een mooi doosje, man. Wauw. Hij is toch veel lekker zaken. Lekkere kibbeling. Lekker, Ik man. moest eigenlijk uit het niks een brandweer. Jij moest de brandweer niet in het voet, hè? Nee, maar hier hebben we de brandweer ook op. Sirene. Sirene in het. Oh, ik krijg telefoon. Even wachten. Nou, is het shit dat ik dit ken. Ik ben geen natuurtalent, hè? Dus Nee, maar dan ben ik ook. Elke woord, maar. jou gewoon weer winnen. Ja, weet het moeilijk of lukt het wel? Hij gewoon in de schuif hier, man. Nou, een peer slaan en met shit zeker proberen. Wow, Ik sta nog een een orie. mooi asje, moet ik maat. Maar staan wel even naar Habbel. Zo denk ik, dan krijg je zo lekker bezig. Ja. Daar is er naar de orde. Nou, ik ga hem er zo af, man. Goed zo. Nou, ja, dat is het. Als je ook neemt dat door gaat. Niet in een houding zitten. Ja, maar hoe ik verder binnen een keer refereren. Wij zullen hier nog een lekker ijsje. Lekker ijsje kon nou, jongen. Oeh, lekker een ijsje. Hallo! Wat hebben we hier voor mooie prinses? Wat doe je heel? Hierbij? Ras, ja. En wat wil jij? Smullen? 2 bolletjes en dan nog maar de aardbei en daaronder de vis. Fris die aardbei. Ja, wat is dit? En Grote fris. kapannen.
Chill, dat doe. Kijk eens, prinses. Dank je. Lekker poppies? Maar de stem doet De stem, hè? Dankjewel. Nog hier maar hierbij. Nom, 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 nom. Nou, mijn sier kan ik even niet inbrengen. Lekker even een ijskoek. Als deze hendel achterover zit, dan komt de geek naar die taak. Ja? Dus de varenhoek gaat er naar beneden. Als die varenhoek dan zit, dan gaat er van hier omheen. Ja? En dan staat gaat er naar beneden. En hier mag het draaien met deze. Dan doe ik rustig, rustig, rustig. Alles heel langzaam. Oren gaan met de oren kijken. En dan omheen, druk. En dan draai je weer naar rechts. Rustig gewoon. Rustig gewoon. Goed zo. Gaat heel mooi. Dan doet je over de dapper aan en dan maak je hem in de pion doen. Iets verder. Ja, hou maar. En hier heb ik niet zo lekker. Ja. Nou, we gaan alles weer opred. Het middagprogramma is aan zijn oren. Iedereen is al wat aan het afbreken en zo. Maar het was een groot succes, alle hiermee. Het wie hield het wel mooi droog. Dus ja, leuk. We hebben eigenlijk leuk op dit Zitslagfestival. Daar zijn we alle jaren te doen. Dus dat is wel leuk. Ik zie een 10 geslagen midden hier op het Bouwvakfestival. Ze vieren het nog maar even verder. Daar in de grote tent hebben ze nog meer muziek en erachter op het podium. Doe eens die kleuren, hè? Wauw, wat mooi. Goed beet horen. Kijk, dat. Dan kijken. Goed dat. Ja. En dan kijken. Zo. Boekles. Oh, boekje leuk. Vet mooi. Super man. Nou jongens, ik zou zeggen, voest het nou een leuke vlog. Abonneer je, zet een blauwtoon omheen en via het net de chill te downloaden van die tablet als telefoon. En dan naar je chatvlog. Oh, Mammy. Hey hoi.